Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een man in een auto in Sun Valley is doodgeschoten. Dat gebeurde gistermiddag. De politie heeft inmiddels bevestigd dat er een schietpartij heeft plaatsgevonden in de Kaya Seropopchi in Sun Valley. Daarbij is een 20-jarige man doodgeschoten in zijn auto in een garage van een woning. Uit het eerste onderzoek blijkt dat er een voertuig langs reed. Daaruit stapte een gemaskerde man en die schoot meerdere keren op het slachtoffer. Het slachtoffer heet Julian Lucas. Die werd geraakt door meerdere kogels in het bovenlichaam en na de daad vluchtte de verdachte weg. Ambulancepersoneel arriveerde snel, maar kon niets meer voor het slachtoffer betekenen. Hij overleed ter plekke. Sterkte voor de familie. Volgens de rechter moeten Tromp en Hasselmeijer veel geld terugbetalen. Het is een nieuw hoofdstuk in een zaak die eigenlijk is ontstaan na het vertrek van Elmslie Tromp als directeur van de Centrale Bank. Er zijn meerdere rechtszaken geweest en in november had de rechtbank in eerste aanleg de zaak behandeld van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten tegen de voormalige directeur Elmslie Tromp en zijn rechterhand Jerry Hasselmeijer. En gisteren bepaalde de rechter dat de twee geld moeten terugbetalen dat zij van de Centrale Bank hebben ontvangen. Volgens de rechter moeten ze grote bedragen terugbetalen. Zo moet Tromp in totaal meer dan 2 miljoen terugbetalen. Hasselmeijer ruim 2 ton. Dat bedrag van 2 miljoen is opgebouwd uit verschillende zaken. Onder meer 1,1 miljoen aan te veel ontvangen gratificatie. 30.000 aan te veel ontvangen eenmalige uitkering. 177.000 in verband met voor hem betaalde kosten van advocaten. 310.000 in verband met voor hem betaalde Aqualecta-rekeningen en 300.000 in verband met zijn aan zijn woning aangebrachte zonnepanelen. Steeds meer kinderen en jongeren bellen kindertelefoon 918. Steeds meer kinderen weten de kindertelefoon te gebruiken. Het nummer is 918. En als je kijkt naar de afgelopen jaren stijgt het aantal bellers flink. Zo werd er in 2022 ruim 700 keer gebeld, in 2023 ruim 1100 keer en in 2024 meer dan 2300 keer. Het is voor kinderen en jongeren tussen de 7 en de 25 jaar die ondersteuning vragen, advies en informatie. Er bellen nog steeds meer meisjes dan jongens. Safe Sakito eist transparantie over lozen van chemische modder. Daar hebben we het eerder dit jaar al over gehad, over een video die de burgerbeweging Movimento Safe Sakito naar sociale media heeft geplaatst. Waarbij modder wordt verplaatst. Volgens hen moet er een onderzoek komen om zeker te weten dat er geen sprake is van een ernstig milieuprobleem. Ze willen een onafhankelijke analyse waaruit blijkt dat de modder niet giftig is en dat ze geen bedreiging vormt voor het zeeleven, de volksgezondheid of het omliggende ecosysteem. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur had eerder al laten weten dat er geen sprake is van milieuverontreiniging en dat er valse informatie rond wordt gebracht over deze activiteiten. Volgens het ministerie zitten ze er goed op en gebeuren er geen zaken die slecht zijn voor het milieu of de omgeving. Tanker krijgt geen vergunning om aan te meren. Het is al een situatie die al meerdere maanden duurt. Er is een tanker, een olietanker, Dalkoet, die al maanden ronddrijft in de wateren voor Curaçao. Dit doen ze in afwachting van een vergunning om aan te meren bij Bullebaai. Er zijn nog steeds niet de benodigde vergunningen vergeven en daarom duurt het zo lang. Het heeft onder meer te maken met de spanningen in het Caribisch gebied, Latijns-Amerika en Zuid-Amerika. En ook de economische sancties die de VS aan Venezuela hebben opgelegd. Deze maken het onmogelijk om voor landen om zaken te doen met Venezuela zonder speciale vergunningen van de VS. Volgens Curaçao valt dit schip daar niet onder, maar de vergunningen komen maar niet klaar en daarom vaart het schip al maanden voor de kust van ons eiland. Uitkijken voor sociale isolatie. Het gaat over een technische briefing gisteren in het parlement over de basisbetaalrekening. Het idee is dat iedereen een betaalrekening moet krijgen en dus ook toegang tot een ATM en tot online bankieren. Volgens de Fundación para Consumidor, de organisatie die opkomt voor de belangen van consumenten, is het belangrijk dat iedereen
meegaat in dit traject. Anders kan er sprake zijn van sociale isolatie. Mensen die regelmatig met de bank te maken hebben, merken dat steeds meer zaken online kunnen plaatsvinden en niet meer bij de bank zelf. En daarom is het belangrijk dat niemand daarin achterblijft, zo werd gisteren gesteld. En dan zijn er 4 nieuwe bussen voor het Wit-Gele Kruis. Dat is een mooie nieuwe mijlpaal voor deze organisatie, die vooral ouderen en mensen met ziektes helpt. Er zijn in totaal nu 19 bussen. En met deze 4 erbij natuurlijk. En er komen er nog 5 bij om op die manier te zorgen dat mensen opgehaald kunnen worden, naar plaatsen kunnen worden gebracht, dat het Wit-Gele Kruis kan blijven draaien. Er zijn steeds meer ouderen, steeds meer mensen die hulp nodig hebben, ook op Curaçao. En in de extra staat vandaag dat de eerste 4 bussen kosten 4 ton uit eigen middelen zijn betaald. En dat het ook de bedoeling is voor de komende 5 bussen, die dadelijk bij elkaar bijna 6 ton zullen gaan kosten. Op die manier kan het Wit-Gele Kruis haar activiteiten verder uitvoeren. Neem even tijd voor een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba. Daar vond afgelopen zondag een zeer ernstig incident plaats. Een 19-jarige chauffeur is doodgeschoten door de politie nadat hij een stopteken negeerde en probeerde weg te komen. De hoofdcommissaris van politie, Ramon Arnhem, heeft de Arubaanse gemeenschap opgeroepen om geduld te hebben en te wachten op de uitkomsten van het onderzoek naar het dodelijke schietincident. Hij benadrukt dat de onafhankelijke landsrecherche de zaak onderzoekt. Hij noemt het verder een diep tragische gebeurtenis en betuigt ook zijn medeleven aan de nabestaanden. Ook geeft hij aan dat de betrokken agenten nu met de gevolgen van het incident moeten omgaan. En hij stelt, geen enkele agent gaat de straat op met de intentie om zijn dienstwapen te gebruiken. Maar voordat er verdere conclusies kunnen worden getrokken, wil hij de gemeenschap vragen rustig af te wachten tot het rapport uitkomt, zodat duidelijk is wat zich precies heeft afgespeeld. Meer politienieuws, maar dan voor Bonaire. Het Korps Politie Caribisch Netwerk heeft meer versterking gekregen uit Nederland. 10 medewerkers uit Nederland zijn afgelopen weekend naar Bonaire gekomen om het politiekorps te versterken. Ze zijn zaterdag aangekomen en afgelopen maandag meteen met hun werkzaamheden begonnen. Deze groep bestaat uit 7 medewerkers voor de afdeling basis politiezorg en 3 medewerkers voor de afdeling opsporing. Ze zullen het korps gedurende een periode van 6 tot 7 maanden ondersteunen en daarna worden ze weer afgelost door nieuwe krachten. Daarnaast zullen ook 4 collega's van de Koninklijke Marechaussee in deze periode bijstand verlenen aan het Korps Politie Caribisch Nederland. En dan gaan we naar Curaçao, naar de carnaval, want er zijn roodgekleurde dranghekken. Het is iets nieuws. Het is onze fotograaf opgevallen dat de dranghekken die nu klaarstaan, dat sommige daarvan rood gekleurd zijn. Wat is daarmee de bedoeling? Dan kunnen de mensen zien waar de uitgang is. Normaal zijn er natuurlijk hele lange rijen van dranghekken. En nu weet je, bij die rode dranghek kan ik er even uit of erin.
Het is iets kleins wellicht, maar wel handig, omdat anders mensen lange tijd zitten te zoeken hoe ze uit de dranghekken kunnen komen. En op die manier wordt carnaval elke keer weer een beetje nagedacht over wat er beter kan. Ook is er nu een bewustwordingscampagne gestart om automobilisten erop te wijzen voorzichtig te rijden wanneer de dranghekken worden geplaatst. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want Venezuela heeft vliegtuigen gestuurd naar Amerika om ongedocumenteerde migranten uit Amerika op te halen. Er zijn 2 vliegtuigen gestuurd om bijna 200 ongedocumenteerde migranten terug te brengen. Het land hoopt op een nieuwe start in de betrekkingen met Washington, dat Nicolás Maduro niet erkent als legitieme president. Donald Trump, de Amerikaanse president, heeft beloofd de grootste deportatiecampagne in de Amerikaanse geschiedenis uit te voeren. En nu kwamen er dus in ieder geval al 200 Venezolanen terug naar Venezuela. De vluchten werden uitgevoerd door staatsluchtvaartmaatschappij Conviasa. En maandagavond kwamen op de internationale luchthaven bij Caracas de migranten aan. Sommigen hadden handboeien om, die werden verwijderd voordat ze uit het vliegtuig stapten. Enkele staken juichend hun armen in de lucht bij het uitstappen. En Venezuela heeft altijd duidelijk gemaakt dat elke overdracht van Venezolanen moet gebeuren met absoluut respect voor hun waardigheid en mensenrechten. Aldus de verklaring van het Venezolaanse ministerie van Buitenlandse Zaken. Het Witte Huis plaatst een foto op het sociale netwerk X van geboeide en geblinddoekte mensen die het vliegtuig instapten. De boodschap: Make America Safe Again. De repatriëringsvluchten naar Venezuela zijn hervat. Wordt vervolgd en we houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. En dat doen we graag en we hopen u morgen weer te zien. Tot ziens. Dag.